Waarom bent u lid van Mars en Mercurius? Ik ben in ieder geval lid om gelijkgestemde mensen te ontmoeten. Oké. De mensen die samen met mij lid zijn van deze vereniging, daar voel ik verwantschap tussen. Een nestgeur is een beetje veel gezegd, maar ik voel me thuis tussen die mensen. Ja. Wat is de zakelijke meerwaarde die u toevoegt aan Mars en Mercurius? Ik heb kennis op het gebied van automatisering. Ik heb een eigen bedrijf. Ik weet van communicatie. En als mensen daar vragen over hebben, dan willen ze wel eens naar mij toe komen en dan kan ik ze helpen. Wat is het geheim van het succes van Mars en Mercurius? Ja, dan moet je eerst definiëren wat het succes is. En je zou kunnen zeggen dat Mars en Mercurius als Europese beweging nou bijna 100 jaar bestaat en in Nederland 50 jaar. En ja, het succes is dat als je lid bent van die vereniging, dan ben je ook opgenomen in die gemeenschap. En dan kan je zonder terughoudendheid, kan je vertrouwen op de andere leden van die gemeenschap. Ja. Dus je voelt je veilig en vertrouwd.